Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Rabobank Centraal Zuid-Limburg en Waterschapsbedrijf Limburg. Aardappelen, nee, patat of friet of patatfriet. De Belgen claimen het, de Fransen claimen het. Waar komt die patat nou vandaan? Eén ding is zeker, de Limburgse patat, de beste, wordt gemaakt hier in Kessel. Van Limburgse aardappelen. Over dat en nog veel meer. En een gesprek met Guus Peltzer van Waterschapsbedrijf Limburg. Die alles weet over afval. Maar eerst patatfriet met mayo. Hey, goedemiddag. Jij moet Anke zijn. Ja, dat klopt. Is je vader daar? Ja, hij is in de productie. Toppie. Oh, wacht even, Karel. Je moet een hoofdnetje en een jas aan. Echt? Ja, dat moet. Oh, Ja. nee hè. Ja, het is verplicht hè? Ja, dat klopt. Je hebt toch met eten te maken? Ja, wij zijn gecertificeerd volgens HACCP en dan moet je dat soort voorschriften mijn hele hebben. coiffure. Ja, het gaat eraan. Het gaat eraan. Het gaat eraan. Top. Zo. Alsjeblieft. Een feestje hoor, die patatten. Hey, patat of friet, wat is het nou? Wat zeggen jullie? Wij zeggen friet. Ja. Ja, eigenlijk zeggen jullie gewoon alleen nog maar excellent, denk ik. Of Nou, niet? friet. We noemen het friet. Friet. Ja. Oké. Excellent friet. Excellent friet van een excellente papa, Arno. Ja. Hij zit daar achter, Ja, hè? kom binnen. Fulltime bezig Ja. in het productieproces. Sesam openen. Ja. Kijk maar die. Wauw. Kijk, hier zie je het al. Ah, loopt die. Ja, net weg. Maar dit is ook je broer. En ga je alvast een hand geven. Ik kom straks bij je terug. Jij moet Arno zijn, dat kan niet anders. Ga je dan aan. Hallo. Nou ja, dan sta ik hier met mijn stomme, ik doe hem weg, stom zakje aardappelen. Dat hoort niet. Nee, Dit zijn de echte. dit is geschild. Dit zijn de Becks aardappelen. Ja. En wat maakt een aardappel nou klaar voor een Becks aardappel? Waardoor het een Becks friet kan worden. Kwaliteitseisen moet hij aan voldoen die wij zelf stellen. Kwaliteitseisen. Maar het hele proces begint daar. Ja. En ik wil het eigenlijk zien van aardappel tot friet in mijn mond. Ja, dat Mag kan. het? Jazeker. Zullen we die kant op gaan? Jazeker. Geen aardappel te bekennen. En dat vroeg ik me dus ook af. Want de aardappelen worden toch gerooid in Oktober, september, oktober. oktober? Ja, Nou, waar zijn die aardappelen dan? in de schuren bij de boeren en bij onszelf in een opslag. En blijven die zo lang goed? Die blijven goed tot juni dit jaar. Dus die zijn 8-9 maanden in opslag. Houdbaar. Ja, precies. En hier worden ze dan door de vrachtauto's binnengebracht. Bracht. Zodat wij ze dus in de loods hiernaast kunnen gaan Ja, wat is sorteren. dit dan? Dit is een container die hier staat voor aardappelschillen. Die we ook maken natuurlijk als restproduct van de aardappelen. Om die weer te vervoeren naar de boeren. Oh, dus hier De komt het koeienboeren. afval in. Ja. Aardappelen komen binnen. Die Daar worden- staan ze. Al die, ik heb Ja, net ook daar staan gezien. kratten die Nou, worden- Die aardappels van jullie, Ja. hè? Want dat had ik gezien. Ik maak ook wel eens frieten thuis. Ja, Maar ik zie heel veel zand, hè? ja, precies. Stoffig, dat moet. Stoffen. Moet, ja, want anders zijn ze niet houdbaar. Je kunt een aardappel niet lang laten liggen gewassen. Gewassen. Deze ligt hier hoe lang? Nou, ongeveer, die is nu een paar weken gesorteerd. Maar normaal, die aardappel is van september het vorig jaar. Ik krijg geen wortel. Bij mij thuis krijgen ze allemaal wortels. Nee, daar worden ze voor behandeld. Daar krijgen Daar ze een hele hebben ze lichte tegen- Ah. kiemremmiddel voor. Kiemremmiddel. Ja. Oké, deze aardappel is goed omdat hij... Voor ons is die goed. Het is het goede ras. Ja, wat is het dan? Agria
Agria. Ja. En heeft de goede droge stof. Goede droge stof. En als je hem gaat testen op de bakkleur, maakt hij mooi licht geel frietje. Ja, hier worden dus de aardappels gesorteerd. Ja, maar ze vallen gewoon in de bak. Ik zie grote, kleine. Ja, precies. Dus wat wordt er nou gesorteerd dan? Dit zijn aardappelen boven de 48 mm opwaarts. Daar maken we allemaal frietjes van. En alles wat kleiner is, dat wordt dus uitgesorteerd tot consumptieaardappelen. Oh, dus daar vallen al eerder een paar eraf. Hierboven in de sorteerder. Oké. Ja. Nou, volgende stap, toch? Ja. Wow, wat een lawaai! Ja, we hebben dus 2 productielijnen. Eentje voor hele aardappelen en eentje voor friet te snijden. En die doen in principe allebei hetzelfde. Ze schrapen aardappelen de schil af met koud water, zonder warmte. En die worden dan in feite op die manier weer versneden. Gaan ze hierop? En waar komen ze dan uit? Aan de achterkant van de wand, allebei. We gaan hier doorheen. Ja, ja. Hier wordt de friet mechanisch, hoe zeg je dat, gesneden. Ja, en die grote joekels, die doen jullie met de hand. Die doen de klanten zelf met de hand. Wij doen dat niet. De klanten. Ja. En wat is dit nou? Wat zit hier nou op? Dat is allemaal nog een beetje schuim van de eiwitten die in de aardappel zitten. Hoe oud ben jij? Ik 62. Hoe lang doe je dit nou al? Precies 25 jaar. 25 jaar. Ja. Met je kinderen, hè? Die doen nu mee. Ja. Je vrouw werkt mee. Ja. Wat voor gevoel geeft dat aan jou? Dat familiegevoel. Nou, ja, dat maakt je gelukkig in die zin dat je gedragen wordt door, en het geeft ook energie. Kijk, hiermee worden de aardappelen die we net zagen Die? versneden tot die frietjes. Ja. Die komen door zo'n machine. Die gaan de hele aardappelen gaan door zo'n mes en worden dan tot frietjes gesneden. Dit zijn ze. Ja, dat zijn ze. Nu zijn ze nog rauw. Ja, blijven rauw. Blijven ze rauw? Blijven rauw. Ja, je mag ze breken. Na 6 dagen moeten ze knapperig zijn. Knapperen. Dat is de houdbaarheid. Hier. En dit zijn ze in de verpakking. Dit zijn in de verpakking. 7 dagen knapperig. Met de naam erop. Met het stickernaam erop. Worden nog gestickerd op houdbaarheidsdatum. Vacuüm verpakt. Hoe lang blijft het dan vers? 7 dagen. En na 7 dagen moet ze nog knappen. Wat je net deed. En jouw zoon die legt de laatste hand. Die mag ze dan inderdaad stickeren. Met de datum. Met de en datum. de passeercode. En dan gaat het weg. En dan gaan ze in de kratten en dan gaan ze in de koelcel. Loop even naar Manuel Ja. toe. Een beetje impertinente vraag, maar jij bent niet 100% Hollands volgens mij. Nee, klopt. Waar kom je vandaan? Colombia. Colombia. En dan eindig je in Limburg met de frieten. Ja. Daar wil ik meer van weten. Je moeder zei het al. Je bent de Hollander, ik zeg het natuurlijk niet goed, maar Juliette, in het gezin. Ja. Wat was de keuze van jullie? Nou, toen hadden wij die 2 meiden en toen zeiden we, ja nou, het is eigenlijk onzin, hè? Waarom zou je geen kinderen adopteren als je zelf kinderen hebt? En dus dat hebben we toen gedaan en dat is Manuel geworden. Een hecht gezin, ik zei het tegen Arno, een familiebedrijf. Toen jij 14 was, 15 was, hoe werkte je toen ook al mee? Wij hadden eigenlijk bijbaantjes in het bedrijf. Ja. Zoals andere kinderen krantenwijk hebben, werkten wij gewoon bij onze ouders. We hadden een boerenbedrijf met een huisverkoop. En ja, als dan klanten aan de bel stonden, dan was het ook soms dat de dochters even hun klant hielpen. En wie kwam op het lumineuze idee om frieten te maken? Kijk, in het Zuid-Limburgse heb je heel veel, of had je toen veel frituurs die zelf aardappelen schilden. Ja. Dus die kregen ons die ruwe aardappelen die je ook net gezien hebt. En die brachten we met de zakken van 40 kilo bij de mensen in de schrapkelders. En dat was een heel handeltje geworden. En dan praat je dus over 87. Toen zegt de grootste klanten van ja, we willen stoppen met dat zelf schillen. Ja. Er waren ook al schilbedrijven in de regio. En toen zijn we ook daarin ingestapt. Als je nou s'avonds met Arno in bed ligt, waar praten jullie dan nog over? Ja,
Niet over friet in ieder geval, denk ik. Hè? Niet over frieten? Nee. Nou kom je uit een agro-bedrijf, een gemengd bedrijf. Al die veranderingen in een hele korte tijd eigenlijk, om dit op te bouwen. Wat ben jij nou nog in je hart? Ben je een boer of... Een boer. Eens een boer, altijd een boer? Misschien wel, ja. Ja, hè? The moment has come to face the truth. I'm wide awake, and so are you. Do you have a clue what this is? Lekker vol klodder mayo erop. Nou, ik ga het gewoon proeven. Nou, zo hoort frieten te zijn. Ik wens jullie allemaal een fantastische toekomst met een goudkleurig, knapperig, kwaliteitsvol randje uit Kessel. Wij gaan door naar Venlo, waar we een ontmoeting hebben met Guus Peltse, directeur van waterschapsbedrijf Limburg, waar ze van slip weer schoon water maken. Maar we eten eerst nog even samen de frieten op, man. De zoute zee slaakt een diepe zilte zucht. Boven het vlakke land trilt stil warme lucht. Het lijkt de Noordzee wel. Ja, als je hier ziet, golfslag. Golfslag in een zuiveringsbassin. Je hele leven, wel in andere rollen, maar heb jij iets met afval gehad? Ja, Dat verwacht je niet bij jou. Nee, ik heb in feite mijn hele leven al iets met afval gehad. Ja, of misschien beter gezegd milieu. Ja, ik heb gezeten in milieuhandhaving, geluid, lucht, afvalstoffen en nu water. Ja, en het boeit me. Het fascineert me. Dat zie ik. Ja. Maar waar praat je dan over? Is het water, slip, afval, energie? Hoe zeg je dat? Water. Dit is water, Dit is water. maar je kan het niet drinken. Nee, maar je kunt het wel zuiver maken. En dan kun je er drinkwater feitelijk van maken. Ja, wordt het zo schoon? Het water wat wij hier zuiver maken wordt toch niet zo schoon, maar je kunt het wel zo schoon maken. Ik ga je meenemen naar een warmere plek, waar bijna de zon schijnt. Hier ben jij iedere dag. Dit is jouw werk. Als je hier rondloopt en je kijkt om je heen, zijn er dan dingen waar je spijt van hebt? Die je anders zou willen doen? Ja. Ja, er zijn dingen, spijt, misschien een zwaar woord, maar wel anders zou willen doen. Ja? Ja, als ik mijn leven nog een keer zou overdoen, dan denk ik ook niet dat ik op deze plek zou staan. Niet? Niet. Nee. Ik denk dat ik dan in het buitenland zou zijn. Ik las afgelopen weekend een hele mooie zin. De macht van de aarde ligt in handen van hen die olie en water bezitten. Ja, dan moest ik natuurlijk wel meteen aan jou denken. Macht en water. Wat heb jij daarmee? Met water heb ik heel veel. Macht heeft ook een negatieve lading. Je kunt ook positief gebruiken in de vorm van kennis. En dan zeg ik, daar kun je wereldwijd heel veel voor betekenen. En ik verwacht ook in de toekomst dat water een grotere rol gaat spelen dan olie. Dan olie. Door de verwarming van schaarste aan. Schaarste aan, Ja. duurzame energie komt terug. Je ziet toch steeds meer uit bijvoorbeeld afvalstromen dat mensen daar energie uit gaan terugwinnen. Dus olie, dat zal in de loop der tijd minder worden. Maar water is en blijft altijd. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know. Dat doet me nu ook alweer een beetje denken aan het gesprek wat we op de rioolwaterzuivering hadden. Want je zei dat je eigenlijk in het buitenland had willen werken. Ik zei, hè, is er iets in je leven wat je anders had willen doen? Ja. Ik had in mijn jongere jaren had ik een aantal jaar in het buitenland willen werken. En niet zozeer om het grote geld te verdienen, maar met name om anderen te helpen. Je bent een hele serviele man eigenlijk, of je hebt een serviele instelling. Ja, dienend. En het is wellicht ook van thuis meegegeven dat dat in mijn DNA zit. Ja, is dat Limburgs? Nou, ik weet niet of het Limburgs is. In bepaalde tijden ben ik opgegroeid in een mijnwerkersgezin. Ja, en dat was toch wel dienend. Dan kijk ik toch meteen naar rechts. Dit is natuurlijk ontzettend opvallend wat daar staat.
Ja. Limburgse kan het bijna niet. Pak het eens. Want ik heb je gevraagd om 3 onderwerpen mee te nemen met Limburgs DNA en waar jij navelstrengverbinding mee hebt. Nou, dan is het navelstreng wat wil je nog meer? Ja, maar vertel eens. Nou, dit is mijn lamp. Ja, mijn vader heeft gewerkt in de mijn ondergronds. Is die van jouw vader? Is van mijn vader. Echt? Ja. Het zwarte goud. Ja. En daar ligt toch wel een groot gedeelte van mijn opvoeding. Er werd hard gewerkt, zijn gezin stond centraal, toekomst voor de kinderen. Iets over hebben voor de ander, anderen helpen, dat was heel, heel belangrijk. En ook wat ik daarvan heb overgehouden van waarom willen ze zijn weg? Dat zei mijn moeder altijd en mijn vader zei altijd, ik kan niet, bestaat niet. Ja. Als er iets me niet lukt, zei jong, kom, ik laat je zien dat het kan. Leeft je vader nog? Nee, mijn vader is in 1996 overleden. Dit is het lied voor een held, die nooit had bestangen. Een lied voor de koelman, die zo groot schaar niet wordt. Een lied voor de... Maar dat is ook een tijd, en ik gebruik het nu ook vaak binnen het bedrijf. Er was een periode dat je ook realiseerde dat je een bepaalde plicht had naar je werkgever. Ja, en dat zijn we nu kwijt aan het raken. Je moet altijd zorgen dat je baas, je werkgever goed gaat. Ja, en de mensen waar je voor verantwoordelijk bent ook. En dan kun je heel veel bereiken. Van het zwarte goud naar? Ja, ik heb 3 periodes meegenomen. Ja, dit is ook van Limburgse bodem. Ja. Kijken, wat is het? Dit is Limburgs aardewerk. Ja, mijn schoonvader, zijn hobby was het verzamelen van aardewerk. Ja, dat is uit de middeleeuwen. Dat is een Brunsum. Ja, dat was de periode. Ja, Limburg is rijk aan het klei. Ja. Er waren heel veel pottenbakkerijen. Ja, hier zit Limburgs DNA in. Ja. En hier hebben we zwarte goud. En ik ben de generatie van het blauwe goud van het water. Van het water, mooi. Ja. Als ik naar je kijk zie ik een ondernemer, maar binnen een publieke organisatie. En dan vraag je je af, kan dat? Ja, dat kan. Maar die vraag hebben ze me vaker gesteld. Of vaker de opmerking gemaakt, hoor je wel thuis in een publiek bedrijf? Ja, we zien je toch meer als ondernemer. Maar het heeft een bepaalde spanning. Ja, en een spanning die ik opzoek. Ja, ik ben toch altijd op zoek naar grenzen wat anderen niet als maar je mogelijk. loopt geen risico? Ja, kijk, wat een publiek bedrijf, bestuurders kenmerkt, voorkomen van risico's. Want je werkt met geld van de belastingbetaler. Als ondernemer zoek je de risico's op. Ja. Je wilt geld verdienen. Ja. Ja. En nu binnen zo'n publiek bedrijf ben ik er continu in het balanceren. Ja, en ik krijg die ruimte van mijn bestuur. Ja, en vandaar ook die nieuwe innovaties. De meest in het oog springen is denk ik de MDR. Modulaire... Duurzame rioolwaterzuiveringsinstallatie. Ja. Ja, dat is denk ik een heel belangrijke stap. En dat is ook een hele bijzondere ontwikkeling. Ja, een ontwikkeling die tot stand is gekomen door onze vraag te stellen. Stel, er was niets. Stel, er was niets. Er was niet die, wat we net zagen, die rioolwa, die grote logge bakken. Die je voor 40, 50 jaar bouwt. Ja, die kun je dus niet veranderen. Nee. Ja, want we zien dat de wereld verandert. Ja. Minder mensen, meer mensen in industrie. En dan kun je dergelijke installaties niet veranderen. En dergelijke installaties kun je ook wereldwijd niet overal bouwen. Terwijl als we ons realiseren dat misschien wel 40-50% van de mensen gebruik kan maken van dergelijke voorzieningen. Ja. En nu hebben we een heel nieuw concept ontwikkeld. Een installatie die je makkelijk groter en kleiner kunt maken. Dat is het modulaire. Dat modulaire. Je kan overal bouwen op de manier zoals het daar het best gebruikt zou kunnen worden. Ja, zoals die daar gebruikt kan worden. Veranderende omstandigheden kunnen we heel makkelijk groter en kleiner maken. Alles is heel eenvoudig te transporteren. Best wel bizar dat zoiets simpels, hè? Dat is flauw als ik het misschien zeg. Maar het lijkt zo simpel, het modulair bouwen. Maar het is wereldverheffend, want echt mondiaal ligt nu de wereld aan jullie voeten om dit op die plekken te gaan bouwen. Ja, het perspectief voor internationaal vermarkten is heel hoog. Wist je dat van tevoren? Het was wel een doel. Ik moet zeggen, ik ben ongeveer 3-4 jaar geleden begonnen met de eerste gedachte. Toen heette het nog een groene zuiveringsinstallatie. En dan heb ik het doel gesteld van je moet iets kunnen ontwikkelen dat als er ergens een ramp gebeurt wereldwijd, dat je binnen enkele dagen, binnen enkele weken zo'n installatie zou kunnen neerzetten. Ja. En een installatie die niet alleen het water zuivert, maar ook verschillende vormen van water maakt. Drinkwater of irrigatiewater. We komen terug bij het begin van ons gesprek. Je gaat vertrekken uit Limburg. Ik voel het aan mijn water.
Ja, Ja. dat zou best wel eens kunnen. Ja. Wat zou je favoriete land dan zijn om daar modulair aan rioolwaterzuivering te gaan werken? En ook al die andere aspecten dan daarin mee te nemen. Als ik een keuze zou maken, dan is het toch de mensenbedeelden. Waar zitten die volgens jou? Is toch Afrika. Oké. Fruit. Hou je daarvan? Ja, lekker. Dan ga jij nu even aan je vitamine werken, want je hebt nog een lange dag te gaan. En jij stuurt mij gewoon een kaartje. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Rabobank Centraal Zuid-Limburg en waterschapsbedrijf Limburg.